Wij zijn aangekomen bij ons hotel voor de komende nachten, Schloss Waldeck. Wij zijn hier voor onze 4-daagse Sauerland-editie. De komende dagen gaan wij mooie routes rijden door het Duitse Sauerland.
afgelopen dagen hebben we toproutes gereden. We hadden prachtig weer, we hebben lekker gegeten en leuke uitstapjes gemaakt. Waaronder gisteren naar de Low Collection met een indrukwekkende autocollectie. Vandaag zijn we naar de bierbrouwerij Warsteiner Welt geweest, waar ze ons alles hebben geleerd over het brouwen van de Warsteiner bieren. Wij kijken terug op een geslaagd weekend. De Sauerland editie was top.